Hey, wil je een veer op een middenbok plaatsen, dan kun je het beste op deze manier doen. Tenminste, dat is voor mij het meest simpele. Gewoon een veer, twee grote schroeven in een bankschroef draaien, de veer ertussen en dan uittrekken. Totdat je op een gegeven moment ruimte hebt om muntjes ertussen te plaatsen. Eenmaal vol met muntjes is hij zeker op lengte, dan haal je hem er weer uit en dan kan je zo je veer onder de middenbok plaatsen. Maar let er wel op dat je de veer altijd, dat je het zo doet, dat de veer altijd recht blijft. Want zodra je het niet op deze manier doet en je probeert de muntjes ertussen te doen door hem te buigen en elke keer een muntje tussen, dan gaat je veer, die gaat uittrekken. En dan werkt het niet meer. Op deze manier, ik heb dus één veer had ik daarmee naar de knoppen geholpen. Dat was dus deze. Dus ik heb een nieuwe veer gekregen van Theo Lamers. En die heb ik dus op deze manier gemonteerd. Muntjes ertussen. En ik kon hem er zo tussen plaatsen. En nou veert mijn bok weer helemaal als een gek. Helemaal goed. Dus ik ben helemaal blij.